Toen ik nog heel klein was en van het leven niks begreep, alleen maar spullen, ode en sleep. Toen ik nog zo klein was, dat ik op de tienen moest gaan staan om te kijken naar de maan. Witte strepen in de lucht, kniep de ogen half dicht, elke wolk was een gezicht. En s'avonds later hoor ik nog even naar bed. De raam weer op, geen sloop en de hemel was weer rooi. Mist hing op het land. S'avonds later stond de piel in brand. Ik was dood.